Ja, natuurlijk Fish hier weer. En vandaag weer een nieuwe aflevering van Give Me That Setup. Jawel, en vandaag ga ik met deze klas spelen. Serie die ik niet al te vaak doe. Ik moet natuurlijk wel de goede map vinden. En ik had er gewoon even een beetje doorheen geschoten om deze te gaan doen. Dus dit is mijn klasse waarmee ik ga spelen. En ik speel de map Resistance, die heb ik nog niet gehad. Want dat is namelijk de bedoeling, dat ik elke keer een andere map krijg. Ik heb net gewonnen een potje Free For All, maar ja, die telt niet, want die map heb ik al gehad. Dat was Arcanen, dat was volgens mij mijn allereerste map die ik ooit gedaan heb. Je ziet trouwens in beeld staan welke mappen ik al gedaan heb en van wie de klasse is. Heb je natuurlijk een leuke klasse voor mij, gewoon een beetje redelijk normale klasse waarmee ik moet gaan spelen. Dan moet je dat even achterlaten bij de comments natuurlijk. Geen sniper klasse, want dan kan ik gewoon, ben ik gewoon niet goed in klaar. Moet wel, ik vind altijd, en met deze series, hè, ik moet mezelf wel iets geven qua challenge, zeg maar, dat ik het wel kan halen, snap je? Als je weet dat je het al niet gaat halen, ja, waarvoor zou je het dan gaan doen? Het nadeel van deze klasse is dus wel dat ik een, dead silence. Hoe weet ik weer, dat ik Assassin heel laat unlocked en ik heb dit soort dingen. Mensen die campen. Campers. Hele erge campers. Nou, had ik mazzel, wat hij verraden ze krijgen. Zo. Ik kan het toch al laten in de gaten. Ik ga gewoon het duel ook gewoon aan. Want ja, ik moet gewoon snel mogelijk. Daarmee moet ik niet snel mogelijk winnen, maar ik moet gewoon lekker winnen. En hè? Nou, die had ik wel kunnen hebben. Ik vond dat ik hem raarder raakte. Maar ja. Jammer. Oeh. Ja, ga dood. Even een paar mensen muten. Die worden helemaal gek van, toch? Die gasten die gaan we gaan tetteren door die mic heen. Waarom zou je dat gaan doen? Kijk hier, ik hoor hem. Oh, vond ik hem nog niet helemaal lekker raakte. Zit er eentje in het huisje? En dit zijn echt van die bullshit deads. Dat ik denk van, ja, kom op nou. Enemy UAV spotted. Oh. Dead silence. Nou. Daar word ik helemaal gek van. Helemaal stil en... Ik hoor die aankomen. Oh. Ik hoop ik zou een beetje healen. Nou. Krijg toch het heen en weer! Krijg ik dat ding op, man? Oh my god, my little fucking pony. Poeh. Hey, hij is dood. Oh, een geheadglitch, jongen. Gecamp! Is niet normaal. Waar zitten ze dan? Daar hebben we My Little Pony versie 3. Hij heeft al 2 gamertags gehad. En die andere 2 is hij de wachtwoord van kwijt. Zo. Ik wist dat je er zat, maar ja, je gaat toch het duel aan zo. Die zijn de goedkoopste.
Maar die telt ook mee. En daar is het er een. En ik wou hem raken, maar ja, dat is zo lastig, jongen. Met dat gesnijp, met het headglitz. Hé, dit is ook, ziet er ook vet uit, dat wapen, in de lucht. Zo, zit hij nog steeds aan? Ja, natuurlijk zit hij. Oh. Oh. Oké. Ja, is het wel... Oh! Ja, what the fuck! Zo kut! Zo, even een hoofdpijn geven. Daar, ergens boven. Zo. Oh! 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 Ai! Motherfucker! Man, ik had wel mazzel al. Oh, die gast gaat dood, die gast gaat dood. Laat lekker, jongens. En ik ga ook dood, denk ik. Oh, mijn little pony. Oh nee, oh ja, die damage en dan krijg je dat duel. Oh. Ziet hij mij? Hij zag me niet. Achter me. Hey! Kemper. Ja, mijn little fucking pony, jongen. Mijn zusje keek dat vroeger altijd. Wow. Gesandwich. Waar zit hij? Oh, ja, daar. Ik ben gesandwich. Nou, juicy. Ik heb mijn juice streak. Kiekeboe. En foute keuze. Maar deze gasten zijn wel heel erg triest hoor trouwens. Jezus mensen. Oké, je gaat hier zitten, hè? Ja, je hebt die druk. Ja. Hetzelfde, pas op jongens, hetzelfde, dan moet je lopen. Hij dood. Ik kan doodgaan. Heads up. Enemy UAV spotted. Na! Ik ben wel gewoon, zie je weer. Maar die zijn wel gastjes hoor. Jezus mensen. Tuurlijk ga je dat doen. Toch? Ja, dan ga je zo spelen. Zo ga je spelen. Dat is gewoon helemaal geen probleem. My Little Pony 12-12. My Little Pony. Versie 3. Weliswaar, hè? Nou, dat was hem alweer. Jongens, je ziet mijn duimpje omhoog. Tot de volgende keer. En bye bye. Haha.